eerst, voordat we wat zeggen willen, wil Reinoud eerst op televisie nog wat van zeggen. Oké, groep Zoon 8, uit naar beet. Ik maak van 0 of 1 officieel bekend maakt dat Jim de chillste klasse binnen van het hier. Hey, mooi. Want jij denkt misschien nou, hij hoort een atletiek daar. Nou, niets is minder waar, want Jim Greenwood op squash. Ja jongens, dus de pompie, hier is voor Jim. Ik zou zeggen, jou om een mooi plakje hier in de squallen en je mag je heel grutsk op jezelf wijzen, want je had echt super goed dingen. Hebben jullie er een beetje zin aan? Nou, de bus die het kleer, we gaan er maar zo al heen. Ik heb een handtekening! Mama eens even zien, daar staat er de partybus.